Dat is alright, maar hulle kan nie spel nie, so besai. Ja. Hulle kan nie voorspel wat gaan nou gebeur. Ja. Ja, die man is slim, hulle bega nie hulle goed man en hulle kindertjies. Ja. So julle paar dit loop manne wat hier hulle aasman is. Liever die moeilijkheid. Waar zijn nou? Ja man, kijk bij hulle pas, kijk bij hulle pas. Ja, maar hij was op nog rare tackle joh. Ja, je moet hem zo maken, je goed geen maak die man op bang. Maar ik had mijn aders kapot bij. Ja, ik kan niet zien, maar ada langin. Groet in bij hem. Ada groet in bij. Ja. En ada oor trek sorry. Hij had een jip ook bij je gekomen joh. Ik kan ze maar lopen hè, maar. Kijk hier nou, kom, buka kan hij man die slot toe dat druk terus maar die 8. Ah. Hij is nog gelijk. Alles nou ongelijk. Hè. Tel op bij 8. Takalani. Wees je man jong. Kom pers, kom mee. Ik heb gedankt, je gaat dat doen, kom. Ik heb gedankt, je gaat dat doen, kom. Ja, slim. Ja, je bent verkeerd. Slim. Pala toe, brigadier! Pala! Oh, I know dear, I. Hier moet krimmen, hoe wil je nu? Dat is de klein man, hulle, die kom onder. Kom nou! Kijk, ja, waar is je? Wie glebaan dier? Wat? Tel op!